nou, hij zit dus inderdaad in Friesland en ik kom van de pleersal Blijen. Blijen. Dus dat is vlak bij Holvert. Ja, ik ken het een beetje naar Ameland daar kennen. En ik kom van de pleersal, Varenborn. Dus dan ik nog een stukje boeten Blijen. We gingen die eerste kreeg door een kophalsromp, maar ik kom dus ook van een kophalsromp pleersal. Akkerbouwbedrijf, voorheen wel, jaren gingen we wel kaai, maar later is het dus helemaal akkerbouw. Mijn broer is daar nou boer op. Oh. Ik ga wel een landbouwopleiding gewoon. Ik ga nooit ambitie gewoon om boer te wezen. Dat is wel hoe het tocht geweest. Het wie bij u zo slim zelf toen is hard 69 wie. Toen wien wij oorlogen verhaal, maar dat wie net niet. Toen zei je hard, en nu komt er een tussen, wat was verkeerd bekend. En toen is dus Jaap uit Frans-Guyana, naar Suriname, is weer omgekomen naar Nederland. Taal der boeren. Dat was voor jou een opluchting. Wat doe jij nu? Een opluchting. Nee, ik ga vrij snel zijn dat ik het net voel. Dat is duidelijk. En dat had voor mij ook een hele grote drukkracht geweest om de hele landbouwschool te doen in automation. En de andere kant is van uw familie dat ze eigenlijk de vier broers al hier Oost-internationaal douane west gaan. En zij is dat bij mij dus ook hier. Ik ben nooit dat ik hele landbouwschool dien had ik eerst biedagent in het beeld west, tussen de boer en de fabriek. Dat had ik dan uiteindelijk dan wel 3 of 4 jaar hier dien. Maar daarna ben ik bij Royal Slice in Enkhuizen aan het werk kwam, Grenzensieren. En toen heb ik Grenzensieren verkocht in Marokko en Tunesië en Algerije en Griekenland. Zo? En dat heb ik 4 jaar lang dat dien. En toen ging ik me nog van naar de bieren. Ik hoop dat het net een belediging is naar Mohammed Ben Hamed. Maar ik ging me. Kun je dat een beetje uitleggen waarom? Nou, het bleef gewoon in de Arabische wereld voor u wie handel. Daar kost geld verdienen. Dat is helemaal geen punt. Alleen wij uw westerse economisch denken is dat we zeggen van jongens, we lezen ergens een basisdeel. Ja. Die consolideren wij. En dan zetten we er weer wat bovenop. Ja. En dan zetten we er weer wat bovenop. Ja. En zo groeien we. Ja. Zo groei ik, maar zo groeit mijn zakenpartner, groeit ik. Zo groeit het. En mijn bezwier van de Arabische wereld wie dat wij dat eerste deel hadden. Maar er kwam geen vervolg. En daar moesten we altijd blijven daarin heen. We groeiden het moest eens een keer uit de waai wezen. Ophouden daar hoe het oude hoe die eerste, dat is klaar, dat gaan we regelen, daar is dan morgen aan. En we gaan nou nooit denken wat we er nou weer bovenop zetten gaan. Nou, daar hier ik een beetje minocht van. Dus ik denk, ik wil eens een keer onder normale omstandigheden zaken doen. Nou, en toen ben ik hier in Ljout, dus ik werk in Enkhuizen. Toen ben ik hier in Ljout aan het werk kwam, toen ga ik bij de boerenstouwenrichting. En toen had ik lichtboxenstallenrichting, die heb ik verkocht, met name Frankrijk, omdat ik in Noord-Afrika werk, hier Franstalig ben. En, maar ik zie het van een paar in Duitsland en ik zie het wel in Zwitserland en Denemarken ga ik nog die in, dat wie eigenlijk ook in de periode dat de moorden voelt. Dus dat was die soort eerste oorspronkelijk wie, dus ik ga eigenlijk terug in Europa, ga ik daar actief in West. En daarna ben ik, een inkoopcombinatie in gewasbeschermingsmiddelen rond. Hoe kom je dat?